geven en nemen. Hè? Dat is waar. Dat is zo. Dus dat is het geheim eigenlijk, geven en nemen. Geven en nemen, ja, dat is gewoon zo. Ik ben vandaag op bezoek in Filipijnen, want Kobi en Sjors vieren daar een 65-jarig huwelijk. Wij hebben elkaar ontmoet. Vroeger had je van mijn man speelde in de band, in een bandje. En ik ben toen naar Raksel gegaan en dat was een gezellenhuis, heette dat toen. En daar waren wat die dansavondjes. Dus daar ben ik wist dansen. En mijn man die stond op het podium met zijn trompet. En die zou maar binnenkomen en hij legde het trompetje neer en die vroeg me te dansen. En zo is het gekomen. Oh, dus die zag meteen wel iets wat hij aan... Ja. Een mooie meid, hè? Een mooie meid. Toen de tijd, hè? Nu toch nog steeds wel? Nog wel, hè? Nou, nog wel. Ja, dus je hebt het goed getroffen. Ik denk het wel, ja. Hoe vond u dat dan, dat hij meteen op u afkwam? Nou, ik had hem heel vroeger wel alles, een paar jaar geleden wel alles ontmoet. Maar niet om te zeggen van echt contact had of zo. Maar wel gezegd, goh, dat is wel een leuke jongen, weet je wel. Okay. Dus het was wel een welkome verrassing. Zeker. 60 jaar staat erop. Hè? Oh, Zie je dat? dat is niet goed. Dat is niet goed, hè? Ik ben in Terneuzen geboren. Mijn man in Filipijnen. En die of in de Filipijnen geboren zijn, die willen niet weg. Kijk. Die willen in de Filipijnen blijven. Nooit uit Filipijnen. Kijk. Gezellig en goed hier zo. Nog vele jaren eraan vastplakken? Nou, we hopen het wel. Maar je hebt het niet voor het zeggen natuurlijk. dat is waar. Het is gauw veranderd.